Rubriek nummer 5, keuring van de ingeschreven stamboekhengsten vanaf dekseizoen 2013, 2014 en 15. Hengsten die nog niet op afstammelingen zijn onderzocht. Rubriek sponsor Horses to Fly. Horses to Fly, a company for worldwide export and import of horses. En de eerste hengst zal zijn opwachting gaan maken. Leden van de jury komen binnen. We gaan beginnen met Juert 473. Hengst in deze rubriek vindt u in de catalogus vanaf bladzijde 126. You will find these stallions at page number 126 of the catalog, of Seite 126, meine Damen und Herren. Spannend. En daar is hij, Juert 473. Sportpredicaat, inmiddels 9 jaar. Gefokt door G. van de Linden in Loosdrecht. Mevrouw Celeste Stijn uit Douglas, Zuid-Afrika, eigenaar. Juert is een zoon van Jerke 434. Dan een sterpreferente prestatiemerrie van de hengst Bonne 341. En een stermerrie van Dirk 298. Komt uit stam 40. Z2 dressuur en de winstpunten. Werd in 2012 goedgekeurd. Eerste zoon van hengst Jerke die goedgekeurd werd. Met mooie scores boven de 80 punten liet hij zich in het centraal onderzoek zeer goed zien als rij- en menpaard. Hengst die opvalt door zijn ruime manier van beweging. En deze Juert zal dit jaar het nakomelingenonderzoek afronden. Beschikbaar bij handels- en exportstal Heuker BV in Zevenhuizen, Juert 473. Juert 473, daar is hij nog één keer.
Ja, en wij gaan door, dames en heren. Het loopt allemaal in een prachtig tempo. Benen 476 wordt opgesteld voor de jury. Met dus ook het sportpredicaat, deze 10-jarige zoon van Dortsen. Uit de sterpreferente Mary van Leffer 306. Pamela en met Guiche uit de Verenigde Staten zijn de fokkers en eigenaren. Hengst goedgekeurd in de Verenigde Staten van Amerika destijds in 2013. Z1 dressuur. Hij zette in het verrichting-onderzoek een uitzonderlijk hoog verrichtingsresultaat neer. Met meer dan 85 punten in alle 3 de disciplines. Met 9 voor de stap en 8 voor de draf. 2014 werd hij speciaal voor de hengstenkeuring overgevlogen. Maakte hij een verdienstelijk debuut in Nederland. En hij kwam opnieuw terug hier naartoe om de fokkerij te dienen. Hij zal ook in 2018 het nakomelingonderzoek afronden. En Benen is beschikbaar bij Stal Chardon in Jorwert. Benen 476. En nog een keer muziek erachter. Dames en heren, wat staan ze er weer voor vandaag. Met zijn prachtige behang. Nog één keer die handen op elkaar voor Benen 476. Vonger 478 komt binnen. Sportpredicaat. En ook Vonger 9 jaar. Gefokt bij J. van Ende in Wezep. Willy Schaap en Hendrik Eppinga, de eigenaren. Zoon van Olgert 445. Dan stermerrie van Doeke 287. Komt uit stam 44. Ook Z-dressuur met winstpunten. Als eerste goedgekeurde zoon van Olgert. Gefokt uit zogenaamde familieteelt. Zijn overgrootmoeder aan zowel vader als moederszijde is de model dubbelpreferente prestatie Mary Elbricht. Zeer bekend. In het verrichtingonderzoek toonde deze vonger zich vooral als een heel goed rijpaard. Prachtige score 8,5 voor de stap. Sprak tot de verbeelding. Door zijn bijzondere afstamming is het een hengst met een relatief laag verwantschapspercentage. En dat is ook binnen het KFPS zeer belangrijk. 2018 zagen ze de eerste 3-jarige. Gestationeerd bij Dexterson Gaasterland, Oude Middum, de hengst Vonger 478.
Prachtige presentatie. Hier is hij nog een keer. Vonger 478. Gerben 479 is de volgende hengst. Gerben 479, ook het sportpredicaat, 8 jaar. Gefokt door de heer Schut in Hengelo. En de heer Bot uit Voorthuizen, de eigenaar van Gerben. Gerben is een zoon van Dortsen 24 en een stemmerrie van Sape 381. Komt uit stam 161. Z1 dressuur, 25 winstpunten. Kijk eens hoe mooi die daar staat. Echte allrounder. Prima exterieur. Overal goede resultaten in de verrichtingen. Ruim boven de 80 punten in de beide aangespannen disciplines. Liet al hele mooie nakomelingen zien. En is beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Gerben 479. 8 jaar. Presentatie van Gerben 479. We gaan door met het 481. Sportpredicaat, 8 jaar. Gefokt bij de familie J.J. van de Zijp in Ter Kappelen. Eigenaren de heer M. Vos en stoeterij Bommelstein. Het een zoon van Norbert 444. Dan het bloed van Rindert 406 en Vetse 349. Vindt zijn oorsprong in stam 14, goedgekeurd 5 jaar geleden. Z1 dressuur, 40 winstpunten. Het een van de, inmiddels dacht ik 5
Goedgekeurde zone van Norbert 444. Het was in 2013 met afstand de verrichtingstopper. Wist in alle 3 de disciplines in het centraal onderzoek te imponeren. Met scores van ruim boven de 85 punten. Nakomelingen vertonen souplesse, houding, kunnen bewegen, zijn rastypisch. En het 481 beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Het 481 uit zijn eerste jaargang. Nu 2 zonen aangewezen voor het centraal onderzoek. Het 481. We gaan naar Heike 482. We hebben een sportpredicaat voor Heike, 8 jaar. De fokkers S. van Venen en A.J. Wielsma. Germar Sebauma en J.P. Veenstra zijn de eigenaren. Heike is een zoon van Arjen 417. Dan een stermerrie van Lute 304, een stermerrie van Jochem 259, komt uit stam 8. ZZ dressuur, daaraan een winstpunt inbehaald. En Heike is met zijn afstamming Arjen, maar Lute een hengst met een weinig voorkomende afstamming. Zeer interessant dus. In de verrichtingen blonk hij uit in de discipline onder het zadel als rijpaard. Scoorde in deze discipline 81 punten. En wordt door het ruiterteam daar geroemd door zijn voorbeeldige inzet. Beschikbaar bij Hens Woude in Oldenborn, Heike 482.
En nog een keer, dames en heren. Heike 482. Presentatie nu van Johannes 484. Sportpredicaat. 7 jaar. Kampioen Jong Hengsten, Hengstenkeuring 2015. Algemeen kampioen Hengstenkeuring 2015. Gefokt bij de heer Pakker, Detgem. Eigenaren JJH en JPW Boons en de familie Age Okkema. Zoon van Tjanne. Dan Oepke en Fokke. Komt uit stam 15. M1 dressuur, men dressuur, ZZ met winstpunten. Johannes werd in 2014 als eerste zoon van Tjanne goedgekeurd op basis van zijn fraaie rastypisch exterieur. In de verrichtingen hoge punten, alle 3 de disciplines boven de 80. Hoogste score haalde hij in de tuigproef. Hij viel op met front, viel op met zijn houding. En vele vullens van deze hengst kregen al een eerste premie. Beschikbaar bij stal de Mersken Siegerswoude, Johannes 484. En dames en heren, daar is hij nog een keer, de kampioen van 2015, Johannes 484. Jouw 485 komt binnen. 7 jaar oud. Gefokt bij RH Veenstra, Surhuizum. Eigendom van de familie Van Doorn en de familie Salari. Zoon van Pier 448. En dan een kroon sportmerrie van Volkert 353. Stermerrie van Leffert 306. Komt uit stam 223. Z1 dressuur 14 winstpunten. Jouw eerste goedgekeurde zoon van Pier. Dankzij zijn goedkeuring, met name door zijn uitstekende resultaten in het centraal onderzoek. Alle 3 de disciplines weer uitstekend gebruik van het achterbeen. Wist te imponeren in de tuigproef. Behaalde daarin een score van 87,5 punt.
veel eerste en tweede premies bij zijn Verdens. Jouwe 485 voor de fokkerij beschikbaar bij Dekstersson de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Rubriek aangeboden door Horses to Fly. Horses to Fly is a company for worldwide export and import of horses. We gaan naar de laatste in rubriek 5. De hengst Julius 486. Geboren in 2011. Gefokt bij de KCF Farms, St. Thomas, Canada. Ook de eigenaren. En ook Julius is een zoon van Norbert 444. De stermerrie van Beert 411 komt uit stam 100 en werd in 2015 goedgekeurd in de Verenigde Staten van Amerika. Dekte daar in zijn eerste 2 seizoenen de maximale 180 merries en was in 2016 via diepvries sperma beschikbaar hier in Nederland. Julius wordt tot de hoogscorende hengsten ooit in het verrichting onderzoek kon het zadel en voor de menwagen behaalde hij 89 punten. Terwijl hij voor zijn uitstekende tuigproef een score van 93 punten liet aantekenen. Maar zijn eerste jaargang Verdens, dames en heren, heel hoog percentage, eerste en tweede premies in Amerika. Dat lag zelfs boven de 90%. Beschikbaar bij stoeterij Boszicht in Rijs, Julius 486.
De laatste uit deze rubriek, Julius 486. Goed mensen, gaan we weer een beetje husselen. Dus laat ik op tal zetten van de engste kwaliteitsvolgorde. Even kijken, 473 mag even deze kant op komen. (479), ook even deze kant op. 479 voor 473. 482 komt hier toch voorbij. Kom ook maar even deze kant op. 482 even voor 479. 485 maar deze kant op komen. Eén plaats staat onder, 485. (485) voor 482. Dus even linksaf staan. Goed zo. (476). Even deze kant op komen. 476 mag voor 485. (478). Even deze kant op komen. 478 voor 476. Nou, komen we al aardig in de buurt. 484. Even een plaatsje op.
spanning er een beetje inhouden, mensen. Nou, een jury die kijkt nog eens even. Dames en heren, de jury is eruit. Op kop geplaatst Johannes 484. We gaan opstellen. Dan het 481 op een tweede plaats. Julius 486, derde. Dan binnengeroepen Vonger 478. Daarnaast Benen 476. Jouwe 485. Heike 482. Dan Gerben 479. En Joert 473. Horses to Fly biedt de prijs aan. Pascal Drijfhout in ons midden om de prijzen uit te reiken. En we gaan de toelichting aanhoren van de voorzitter van de jury, Louise Hompen. Ja, dames en heren. Bij deze 7- en 8-jarige hengsten komt het er helemaal op aan of alle onderdelen goed zijn. Bij een oudere hengst dan vergeef je slijtage in het beenwerk nog wel eens. Maar hier, dit zijn hengsten die zijn in de bloei van hun leven. Een paard is op 8-jarige leeftijd helemaal volwassen en is eigenlijk, moet in topconditie zijn. Nou, we hebben een aantal paarden gezien die dat ook zijn. 484 Johannes, schitterend front, mooie bovenlijn, goed beenwerk. En waarom hij hier staat is dat hij zoveel balans laat zien als hij in de draf is en met een heel mooi achterbeen. Dan hebben we 481. Een paard met ook een heel mooi front. Je ziet daar zijn vader in terug. Ook zijn bovenlijn is heel mooi en ook nog heel duurzaam. Beenwerk ook. Ook een goed gebruik van het voorbeen. In het achterbeen was hij net iets minder flitsend dan Johannes. Vandaar dat hij daar staat. 486 Julius. Ook een paard met een heel mooi front. Mooi rastype. Bovenlijn is nog heel mooi. Beenwerk is ook voldoende kwaliteit. Zou iets meer oprichting mogen laten zien, maar liet zich ook heel goed zien. 478. Ook een hengst met mooi front. Goede bovenlijn. Zou ietsje meer, hij liep wat horizontaal, zou ook wat meer oprichting en ietsje meer mogen gaan zitten. Maar ook een hele mooie verrichting. 476 Benen. Een paard met heel mooi front, bovenlijn is voldoende. In het beenwerk hadden we wat commentaar op en stap en draf was goed met een goed gebruik van het achterbeen. 485 Jouwe. Ook een paard met een mooi rastype. Bovenlijn is voldoende, beenwerk zou iets correcter mogen en de stap in de draf was verdienstelijk, maar zou iets meer dragend achterbeen mogen laten zien. 482, ook een paard met heel veel rastype, heel mooi hoofdje, bovenlijn is goed, heel goed en duurzaam beenwerk. De stap in de draf was hij vandaag ietsje lauw, zou ietsje meer ruimte mogen laten zien. 479 Gerben. Paard met ook een heel mooi front, goede bovenlijn. Beenwerk zouden we correcter willen zien. En in de draf zou hij iets sneller achterbeen mogen laten zien. 473 Joert. Ook een paard met mooi rastype, voldoende bovenlijn, ook ruim voldoende beenwerk. In de draf misten we de buiging en een wat duwende beweging. Bedankt Louise Hompen voor de toelichting. Dames en heren, het is tijd om de eerronde te draven. Johannes 484 voorop en ook het 481. Beide hengsten naar de kampioenskeuring.
Ja, dames en heren, het is alweer de derde en laatste dag van de hengstenkeuring van het KNFPS 2018. Altijd even vast onderdeel op de zaterdagmiddag. Woord van begroeting van onze voorzitter Bert Wassenaar. Bert komt deze kant dan uit en hij zal u zo dadelijk gaan toespreken. Er komt ook nog mooie aanspanningen binnen, dames en heren. Daar zal Bert zo het een en ander over vertellen. Span van Fijke Holtrop, Fijke met zijn kampioenspan hier aanwezig. Hessel en Jasper van de Stjelebdiek. De kampioenen op het concours in Rijs dit jaar. Brengen binnen Jelle de Jong, hoofdrolspeler in De Stormruiter. Ontvang ze met een applausje, zou ik zeggen. Dames en heren, prachtige entree van Jelle de Jong, hoofdrolspeler in De Stormruiter, binnengebracht door Fijke Holtrop. Het is een prachtige kampioenspan, Hessel en Jasper van de Stjelebdiek. De kampioenen 2017 in Rijs. Fijke gaat opstellen, het woord aan onze voorzitter Bert Wassenaar. Bert de Ruiter, hartelijk dank voor deze mooie aankondiging. Dames en heren, hartelijk welkom hier in Ljouwert in Friesland. Hartelijk welkom op deze zaterdagmiddag van de hengstenkeuring 2018. Allereerst ook nog van deze plaats namens het KNFPS wens ik u allen een voorspoedig en gezond nieuwjaar toe. En voor zover u goede voornemens heeft, hoop ik dat die dit jaar ook zeker mogen uitkomen. Op zijn vriesvolle lok en shinen. Dear friends from abroad, herzlich willkommen, bienvenue, welcome. We are proud to have you here these days. The stallion inspection is the best moment to admire all the young and older male stars of our stud book and to meet up with others to share our love and knowledge of this breed and to exchange experiences. The last 2 days we had the second and the third inspection, we had the Frisian proms and a lot of interesting clinics. This afternoon we focus on the overall championship 2018 and I sincerely hope you enjoy and will have a great time here in Leeuwarden. Dames en heren, ook heet ik u graag allemaal op een gelijke manier welkom, maar ik wil er toch vandaag een bijzonderheid aan toevoegen. Want ik wil toch een speciaal welkom heten aan onze commissaris van de Koning hier in Friesland, onze commissaris van de Koning, de heer Brok. Hartelijk welkom dat u vanmiddag in ons midden bent. En ook de andere vertegenwoordigers van zowel de provincie als de gemeente die hier vanmiddag bij ons zijn. En waarom noem ik dat? Omdat het een heel speciaal jaar is. Het is 2018 en het kan u bijna niet ontgaan zijn dat 2018 in het teken staat van Leeuwarden-Friesland, culturele hoofdstad van Europa. En dat brengt veel mooie aandacht met zich mee. Mooie aandacht voor de Friese cultuur en voor Friese tradities. Het Friese paard hoort daarbij, als oudste en zuivere ras van ons land. Zo ook hoort in Friesland eeuwenoud de strijd tegen het water bij de geschiedenis van Friesland. En hoe bijzonder is het dat dit jaar die Friese geschiedenis zichtbaar wordt in het prachtige theaterstuk De Stormruiter. En dat gaat in september plaatsvinden. En De Stormruiter wordt speciaal, want daar komt het bij elkaar, die traditie, het Friese paard en uiteraard het gevecht tegen het water. En daar spelen
Mensen van nu spelen daar een hele belangrijke rol in. En volgens mij heeft u hem ook allemaal herkend. Is Jelle de Jong is daar absoluut één van. En die gaat daar een fantastische rol vervullen. Jelle, veel succes alvast. Het is nog even te gaan, maar het zit eraan te komen voordat je het weet. Maar waar het ook om gaat, en ik noemde het al, is Friese cultuur. En Friese cultuur, het woord, dat kennen we allemaal, maar we willen het ook graag zichtbaar maken. We willen er een gevoel bij hebben. En wij hebben een gevoel bij het Friese paard, want daarom bent u hier allemaal. Maar in de Friese cultuur is het een geheel van zaken die bij elkaar horen en die de geschiedenis zo mooi maken tot heden ten dagen. En daarom heb ik Fijke Holtrop gevraagd of je ook vanmiddag in de piste zou willen zijn met zijn prachtige tweespan. Niet alleen om Jelle de Jong rond te rijden, maar juist om te laten zien hoe mooi het is dat het gaat om niet alleen het Friese paard, ook om de sjees, maar ook om de koetsier in het tenue waarin die zit. Want dat maakt de combinatie van Friese cultuur. En daarom heb ik ook de 3 dames die zo fantastisch voor de prijs iedere keer zorgen en de lintendames, ook die staan. En als u dat ziet staan, dat is Friese cultuur. En dat is niet van heel oud, dat is van nu. En daar mogen we het over hebben. Ja, dames en heren, na 2,5 dag kijk ik tezamen met u uit naar de kampioenskeuring van vanmiddag. Uiteraard het hoogtepunt. Spannend en uiteraard met de grote vraag: wie wordt de kampioen 2018? Voordat het zover is, wil ik ook graag nog een hartelijk applaus voor de enorme inzet van alle medewerkers voor en achter de schermen van het KFPS-kantoor. Alle mensen die daarbij betrokken waren met Frisian Proms, met opbouw. Als u dat allemaal heeft gezien, ook achtergronden, echt fantastisch wat er gedaan wordt. Een groot applaus voor alle medewerkers. En last but not least ook veel dank aan de sponsors, de standhouders, het NDC, maar zeker ook alle medewerkers van Omroep Friesland die een geweldige job doen. En wat dat betreft sluit ik weer ouw in het Fries, want uiteindelijk staan we hier op Frieske groen. En wens je morgen een prachtige middag. En ik hoop dat je hem genieten en je morgen maar zien in september als de Stormrutter gepresenteerd wordt. En oors zeker tot volgend jaar. Iedereen een hele plezierige middag toegewenst. Dank u wel.